En je ziet daar in de verte, daar gaat het ook gewoon weer door. En daar, en voor de mensen waarom ik me dus nu zorgen begin te maken om alles, is het volgende. Dit huis hier is mijn huis, oké? Okay? Mijn huis hier, die ik natuurlijk oppas, van dit is letterlijk omsingeld door deze, door die en door die. Al die huizen zijn allemaal in de hekken. Yo kijkers van Duffy Games en leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe Mytopia video. We gaan vandaag natuurlijk lekker verder. Heb jij er zin in? Klik alvast het duimpje omhoog en als je nieuw bent, abonneer, welkom. Het is hier min 31. Wees blij, wanneer jij dit kijkt is het buiten geen min 31. Dus dat is sowieso een duimpje waard, right? Mensen, welkom bij een nieuwe video. Vandaag in Mytopia. Je ziet het al, zijn er dingen gebeurd en er zijn ook andere dingen gebeurd. Ten eerste, jullie zien hier mijn plot die we natuurlijk gisteren hebben bekeken. En ja, meteen eigenlijk ben ik ermee bezig gegaan na de opname. Ik ben meteen naar het bouwbedrijf toegegaan. Daarbij heb ik ook deze bom gekregen. Alleen, het is een beetje raar en ik heb het ook al meteen gemeld. En het was in ieder geval geen enkel probleem. Werd mij vermeld door degene genaamd Mr. Positive G. Dat was namelijk, mijn plot is 7303. Dit boekje staat 7307 en dat staat ook hierin. Heb ik ook gezegd en zoals je ziet, deze staat al wel weer goed. Maar hij zei dat is helemaal geen enkel probleem. Dat maakt voor de rest niet uit wat hier ook zo staat. Dat maakt in ieder geval volgens hem niet uit. Dus ik ga ervan uit dat het dan ook gewoon klopt. En dat het voor de rest niet uitmaakt. Dus mocht het wel zo zijn, staat een video. Alleen daar hebben we niks aan. Kappa. Voor de mensen, ik heb mijn 24.652 euro daadwerkelijk teruggekregen. Dus mijn huis kost echt maar gewoon 50.000. En ja, wat je ziet, de plot is inmiddels afgezet, dus dat betekent ze gaan ermee bezig. Ik heb ook gevraagd van, goh, hoe lang gaat het ongeveer duren, enig idee? Nou, hij zei ongeveer, ja, wellicht een weekje wat ook allemaal. Maar goed, als ik dit inderdaad nu al zie, dat ze letterlijk de dag daarna al het plot in de stijgers hebben staan, dan moet het volgens mij ook wel goed gaan komen dat we inderdaad zeer, zeer, zeer binnenkort hier een mooie nieuwe villa hebben. Dat is natuurlijk iets wat super chill is. Maar ik zag dus ook nog iets anders in Mytopia en daar was ik niet zo blij mee, dat ik denk van, ik weet niet wat er aan de hand is in Mytopia. Want als je een leeg plot hebt met hekken, dat betekent natuurlijk vaak iets goeds. Dat is, ja, hoewel, het kan ook natuurlijk zijn dat dingen gesloopt en dat daarmee plot leeg is. Maar hè, vaak is het dan in ieder geval, er wordt daar gebouwd. En nou was ik dus, gisteravond nog dan in Mytopia bij Uptown. En tot mijn grote verbazing zag ik daar een aantal dingen waarvan ik denk van, yo, dit kan niet kloppen. En we gaan gewoon lekker hier de berg beklimmen. Maar ik denk van, yo, wat is hier in godsnaam aan de hand? Want het lijkt erop alsof Uptown hier in Mytopia, kortom het luxe gedeelte van Mytopia, een soort van ghost town begint te worden. En waarom ga ik jullie laten zien? Want ik denk van, what's going on? We hebben natuurlijk allemaal nieuwe dingen. Hier woont natuurlijk allemaal nog mensen en ze hebben hier echt kapot mooie huizen. Ik geef ze mooie grote huizen, mooie modellen ook. En daar zien we het eerst al mensen. En als je goed links kijkt, zie je daar in de verte ook al. Er zijn hier een aantal huizen. En met een aantal bedoel ik behoorlijk wat huizen. Die staan ingepakt in hekken. En dan heb ik zoiets van, ja, maar wait a second, wat gebeurt hier allemaal? Kijk, hier wonen natuurlijk tot nu toe nog wel wat mensen. Maar des te verder wij deze kant op gaan, des te meer hekken in één keer tevoorschijn gekomen. Dat ik denk van, wat is dit? Is er iets mis met het huis? Wordt er, weet ik veel, wat staat hier? Vakantiehuisje, oké, okay, een vakantiehuisje. Maar we hebben plotinfo. Je vindt je momenteel niet op een plot. God damn it. Je ziet in ieder geval mensen dit ook helemaal. Het is helemaal ingepakt met barriers. Ik weet ook niet of deze muur hier al stond, maar het is in ieder geval helemaal dichtgegooid. Je kan er op geen enkele legitte mogelijkheid naar binnen. Tenzij natuurlijk een helikopter zou pakken of misschien met een elytra ergens vandaan zou kunnen komen. Maar goed, hè, even roleplay-wise lopend gezien, kan je hier niet binnenkomen. En waarom? I have no freaking clue. Het ziet er wel fucking ugly uit. Dat natuurlijk in een luxe buurt de boel is afgezet. Maar dan gaan we dus deze kant op. En dan zie je dus nog meer is hier afgezet. En je denkt van, ja, maar waarom? En hier is het ook gewoon helemaal rondom een hek, zonder verdere informatie, zonder dat ik ook echt iets zie waarvan ik denk van, yo, er is hier iets gebeurd qua explosie, een bom, weet ik wel allemaal. Maar het is wel afgezet. En waarschijnlijk kan ik wederom dit niet doen. Nee, want je vindt je momenteel niet op een plot. Maar ook dit huis van Snapped is afgezet. En nu hoor ik je denken, ja, maar dus dat valt er mee, die en die. Maar let op mensen. Dit huis is, dit mijn huis? Nee, dit is niet mijn huis. Is dit mijn huis? Waar is mijn huis hier in Uptown? Oh, wacht, we moeten nog veel verder deze kant op, joh. Moet je nagaan. Dit staat er voor de rest allemaal nog dan goed bij. Hier nog wel een aantal lege plots. Daar, daar, daar en daar. Waar eventueel natuurlijk naar huizen kunnen komen. Maar dan gaan we verder deze kant op. En je ziet het alweer. Weer overal komen de hekken tevoorschijn. Met
als het goed is, wacht, laten we eens deze kijken, nergens ook maar één sign waarom hier de boel afgezet staat. Geen één. En zie je daar in de verte, daar gaat het ook gewoon weer door. En daar, en voor de mensen waarom ik me dus nu zorgen begin te maken om alles, is het volgende. Dit huis hier is mijn huis, oké? Okay? Mijn huis hier, die ik natuurlijk oppas, want dit is letterlijk omsingeld door deze, door die en door die. Al die huizen zijn allemaal in de hekken. Zonder enige informatie, zonder dat er echt iets specifieks mee aan de hand is. Dat ik denk van, wat is hier aan de hand? Wat gebeurt er hier in godsnaam met Uptown? Wordt dit een ghost town of wordt dit allemaal plat gegooid? Worden deze mensen uitgekocht? Is dit een georganiseerde crime die is opgerold? Wat de hel is hier in godsnaam aan de hand? En ik zie ook gewoon namen van, ik denk van, ja, dit zijn geen namen van, ik denk van, joh, dat zijn, en ik ken ze natuurlijk ook niet allemaal, maar enorm grote criminelen. Maar je ziet ook hier, een heel groot stuk beton is hier omheen gebouwd, met hekken eromheen, dat je ook in geen één mogelijkheid naar binnen kan. En dit heb ik nog nooit eerder gezien, dat het daadwerkelijk wordt afgezet met zo'n enorme muur eromheen. Dit is insane, deze muur. Kijk hoe zo'n grote betonnen muur er hier omheen is gebouwd om dit huis af te zetten. En al die huizen om mijn mooie huis heen ook. Dat ik denk van, what the fuck is er hier in godsnaam aan de hand? Als iemand hier misschien ook woont of weet hoe dit kan of wat hier aan de hand is, deel alsjeblieft de informatie met mij. Zou ik erg fijn vinden. Want wat ik zeg, ik zie nergens ook een sign erop staan. En nou snap ik dat het ook niet per se hoeft. En als je een huis in een steiger ziet, dat het niet per se iets hoeft te zijn. Maar dit zijn er nu in één keer zo ontiegelijk veel. In hier een Uptown, dat ik denk van, is iedereen bankrupt? Hebben ze de boel opgelicht? Wat is er aan de hand? Dit is gewoon raar. Want bij mijn huis die wordt een aanbouw is, nee, er staat ook geen sign op wat dan ook allemaal. Of course, maar die wordt aangebouwd. Moet je dit zien? Dit zijn gewoon twee plots. Die worden gewoon, en ik wou zeggen, samen afgezet. Maar nee, er zit toch wel een scheiding hier ook tussen. Ook afgezet. Een flinke muur hier er ook omheen. En zo van, yo, succes ermee. En I don't know. En voor de rest in Uptown is er tot nu toe niks aan de hand. Want dit is wel dicht, deze ramen. Dat vind ik ook enigszins ook raar. Ik denk van, waarom zijn je ramen dicht? Ik bedoel, ik heb ook gewoon een open huiskappa. Dat is een tv. never mind, kappa. Maar ja, wat ik zeg, als iemand dit weet, wat hier aan de hand is, let me know in freaking Uptown of ik me zorgen moet gaan maken om mijn villa. Want het is natuurlijk wel heel grappig, kappa, dat deze is afgezet. En mijn nederige stulpje hier is niet afgezet. Voor de mensen denken, ja, maar er staat op villa, luchtkasteel, villa, Le Gas Creeper. Ja, en als je dan een plot in wat doet, haha, is je van Duffy. Raar dit, heel erg. Leuke deur ook trouwens. Heel erg raar dit. Gezellige buurt is voor de rest wel, mensen. Maak je geen zorgen, kappa. Dus mocht je nog een huis willen kopen hier, doe het, want je kan mijn buurman worden. Kan het eigenlijk? Kan je mijn buurman worden? Hier, mensen. 1, 2, die tellen we niet mee. Twee mensen kunnen mijn buurman worden. Koop deze plots, bouw hier een huis op en we maken de ondergrondse tunnel naar elkaar toe. En we maken hier ook een tunnel door en zijn met z'n drieën verbonden. Zorg dat je die plots hebt en bouw er iets. Zorgen we daarna wel voor een tunnel, kappa. Nee, maar mensen, wat het een beetje is, omdat ik natuurlijk net mijn huis hier weer terug heb, die is weer helemaal mooi, tiptop in orde. En ik dit hier zie, heb ik zoiets van, ik heb geen zin dat dadelijk iets gaat gebeuren met het huis. Ik weet dus ook niet, misschien is het iets van de gemeente. Kan natuurlijk ook zijn dat ze huis aan het uitkopen zijn. Dat is misschien wat te maken met mensen die inactief zijn. Kan natuurlijk allemaal zo zijn. Wacht, laat ik dan eens even dan de brievenbus checken. Dat is misschien ook wel handig om te doen, durf. Even de brievenbus checken, misschien zit er een inactiviteitscheck in. Ah ja, natuurlijk. Als ik dat dan voortaan meteen doe, dan weet ik ook weer of je dingen kunt uitsluiten of niet. Dat is wel handig. Even kijken, dan moet ik. Zit hier iets in de hopper? Nee, oké, dan zit er wel echt in de brievenbus als er iets in zit. Informatie. VOG. Wat? Platina reward? Wat is dit? Dit is een platinum. Een boost de os, oh my god. Nee, er is in ieder geval niks waar we ons zorgen over hoeven te maken qua inactiviteit check. Kortom, dit ziet er gewoon allemaal raar uit. En het zijn veel huizen. Zeker voor Uptown. Ik bedoel, als je in de stad zelf kijkt, zie je amper een huis dat in de steiger staat. Dit zijn nog heel erg veel. Ik moet het duidelijker over hebben, mensen. Dus let me know als jij meer weet. We gaan deze week zeker nog weer mijn topje uploaden. Want we gaan natuurlijk kijken hoe ons huis er uiteindelijk aan toe gaat. En we gaan natuurlijk zeker laten zien hoe die uiteindelijk gaat worden. Ik ben er behoorlijk hyped over. Voor de mensen die het overigens gaan vragen of zoiets hebben van Duffy, waar ga je uiteindelijk wonen? Dit is en blijft in alle tijden mijn main villa.
Maar dat wil niet zeggen natuurlijk dat ik niet daar die villa ook gewoon mooi kan gebruiken, weet ik het allemaal. Maar mocht je afvragen, dit is en blijft natuurlijk gewoon mijn main villa. Mijn mooie projectje die natuurlijk weer helemaal in de originele staat is. Kortom, Milaiki. En ja, dit huis is te koop voor 10 miljoen. Grapje. Mensen allemaal, enorm bedankt natuurlijk voor het kijken naar deze video. Mocht je het leuk hebben gevonden, doe dan allemaal een duimpje omhoog en klikken. Als je nieuw bent, abonneer, welkom. En mocht jij nou weten wat er aan de hand is, laat het dan vooral van achter in de reacties.